Goed zo. Goed. Die vertraging jouwt wel extra gelegen niet om de zo'n 20 roofdieren te trainen om in een transportkooi te zitten. Dan kunnen ze zonder verdoving verhuizen worden. Hier krijgt tieger Sandra aan de crate training. Je ziet bij de crate training dat Sandra een stukje nerveus is. Nerveuzer dan de anderen, vandaar dat zij vaker de training nodig heeft. Als we zo meteen op het moment suprême komen, dat we daadwerkelijk gaan verhuizen, dan is ze zover dat ze zonder problemen en stress in die kooi gaat. Nu zie je het resultaat van een tijger die al wat langer getraind is in deze methode. Zonder dat hij verdoofd hoeft te worden, kunnen we hem dus nu meenemen naar de nieuwe locatie. En dat is eigenlijk de bedoeling. Voor het transport is een strak schema opgesteld. We hebben een protocol gemaakt, speciaal voor de verhuizing. En daarin staat precies welke dieren tegelijk met elkaar verhuizen. Want je weet nooit wat voor impact het heeft op de dieren als je bepaalde dieren ertussenuit haalt. In de nieuwe opvang in Anna Palona wil Stichting Panthera het professionele rol pakken. En beziekers kunnen de deel komen zonder dat de katachtigen zich joggen. Dat wordt mogelijk door de onlis van een jungle wall. En de mensen lopen achter die jungle wall, kunnen door de vensters die erin zijn met one-way vision glass kijken naar de dieren. Maar de dieren kijken over die jungle wall heen wanneer ze op hun hoge brits liggen. We kunnen doorgaan met ons wetenschappelijk onderzoek naar voorkomen en verhelpen van stereotyp gedrag. En dat is een grote verbetering, niet alleen voor de dieren, maar ook voor ons. Want we willen nou eenmaal dat probleem aanpakken. De leeuwen hebben haar eigen problemen. Ja, leeuwen zijn erg eigenzinnig. En om die in de crate training mee te nemen, ben je erg afhankelijk van hun stemming op dat moment. En ik denk dat we ertoe over moeten gaan straks de leeuwen wel verdoofd in een transportkooi te zetten. De onlis van het nieuwe centrum wordt het volle langer als verwachten. Wanneer het ze oorgaan is net bekend. Voor gewoon tigers is dat net zo slim. Die kunnen nog wel wat training broeken.